van Paul. Dus als Willy de paarden is van Steve, omdat dat de zoon zou zijn van Paul, dan zult je denken, Paul moet iets gehad hebben met Suzanne. Maar dat is niet. En Paul heeft nog een zoon, Stijn. Maar die heet niet meer Paul, want die heeft zijn naam laten veranderen. Juist bij Steve, die doet vroeger Robert. D'ailleurs, Willy wordt dat geen vroeger ook niet Willy, maar Willem. Nou zult je denken, als Paul twee zonen heeft, Steve en Stijn, dan zijn Steve en Stijn Hebreeërs. Maar dat is niet. Want Paul en Stijn voor niets gekregen met de trouwen met zijn tweede vrouw. En die hoort niet Suzanne en nog minder Frida. En als je ondertussen afvraagt wat Herman er met te maken, niks mensen, niks. Kun je volgen? Ja, we zijn 93 bezig en ze kunnen er niet volgen. Allee, speciaal vroeglis is het over. En voor de mensen van de boven van buitenassen nog iedere keer bij de neuf, bij ondertekens en op de ladder. In Hasselt heb alle man altijd gedacht dat Steve Steven de zoon was van Willy Klaas. Maar dat is niet. Steve Steven is de zoon van Paul Butenaars, de secretaris van Willy Klaas. Dus als Willy Klaas de papi niet is van Steve Steven, omdat dat zonneke zou zijn van Paul Butenaars, dan zult jij eens denken, die Paul Butenaars moet een affaire gehad hebben met madame Suzanne Heijnen. Maar niks is minder waar. En Paul Butenaars heeft nog een zonnetje, Stijn Butenaars. Maar die heet eigenlijk niet Butenaars, want die heeft zijn naam laten veranderen. Juist bij Steve Steven, die heette vroeger Robert Steven. Ten andere op Willy Klaas' geboorteakt stond waarschijnlijk ook niet Willy Klaas, maar Willem Klaas. Nu zult je eens denken, als Paul Butenaars twee zonnetjes hebt, Steve Steven en Stijn Butenaars, dan zijn je Steve Steven en Stijn Butenaars broertjes. Maar dan heb jij eens wel lelijk misgedacht hoor. Want Paul Butenaars heeft Stijn Butenaars voor niks gekregen toen te trouwen de tweede keer. En dat was niet met madame Suzanne Heijnen en ook niet met madame Frida de Keizer. Voor wie zich ondertussen afvraagt wat heeft Herman Reijners daarmee te maken? Niks. Zij die schiet er bij hoor. Want eigenlijk is het heel simpel. Steve en Stijn zijn twee Hebreeërs. Bij allebei een ander pa en allebei een ander ma. Alhoewel je het een nieuw samengesteld gezin. Maar dan blijkt je die van allemaal dag dat de pa van Steve nog een dochter heeft. Hildeke. Maar dat is verstrak. Die steun voor ook nog een filmpje willen laten zien. Het verdwenen filmpje van Steve. Hoef je dat gevonden hebben? En wel voor eerlijke zin. En een vuilbak. En een kretse stroop. Dat is een werkplaats. Zo'n soort bierwel. Dan leer ze signaleren hoe je dat schild mensen. En dan loopt dat filmpje. Tussen de broccolion. Dus mensen met je toe is hoe niet gematcht zijn met een merken of een barbecue of een brieven bij zo'n rapport. Wat? België ze op hè. Ze stonden in een telefoonboek. Onder B wel la tolérance. Je doet de service aan een mentaal gehandicapt.